Welkom bij Superverhuur. Kan ik u helpen? Mijn naam is Jos Jellesma. Ik ben de directeur van Superverhuur. Ik ben hier op onze locatie in Snits. Wij verhuren bouwmachines, aggregaat tot een compressor, tot een heegwerker die hem hier op de achtergrond zitten. Daarnaast hebben wij een steigerbouwafdeling. Iedereen die wel eens op een evenement komt, die zet toiletjes van u staan en bouwhekken en aggregaten en verrijkers en kantoorunits en containers. Je kunt ze gek niet opnemen. Rond februari hebben wij een freestyle reclamespot maken. Dit is mijn tekening voor mijn held. Het is een hele toegankelijke reclamespot worden en ik word verrassend voor het soort bedrijf waar wij in zitten. Hij is heel oorzaak. Je praat er met metaal om het zo maar te zeggen en dat schept direct een bal. Het is dichtbij. Je houdt altijd wat makkelijker toegang tot de klant als een klant Fries praat en ik kan Fries verder praten. Dus op de Friese vestigingen is het eigenlijk een must. Zo'n 50 jaar. Maar ja, je zit wel een soort import en ze moeten nergens Fries, maar ze wel redelijk Nederlands kennen.